Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met de overheid die 4,4 miljoen aan ADC moet betalen. Dat heeft de rechter gisteren bepaald. Het gaat om een veroordeling tot het betalen van een bedrag van ruim 4,4 miljoen. En dat heeft allemaal betrekking op betaling van duurtetoeslag en VUT aan laboratoriummedewerkers. ADC is het landslaboratorium en volgens de rechter is de overheid in gebreke gebleven met de betalingen. Het is een lange juridische strijd hieraan vooraf gegaan, maar het is ook duidelijk dat het landslaboratorium niet het enige overheidsbedrijf is dat wellicht geld van de overheid krijgt. Volgens meerdere overheids-NV's zou de overheid in gebreke zijn gebleven met het betalen van de duurtetoeslag en de VUT. CFT is akkoord met de ENIA-oplossing. Tenminste, dat is de conclusie die getrokken kan worden uit een brief die het College Financieel Toezicht aan minister Javier Silvania heeft gestuurd. En dat betekent dat de oplossing, zoals die is ondertekend onlangs, tussen Curaçao, Sint Maarten en de Centrale Bank, om ENIA te redden, door kan gaan. Het CFT heeft wel opmerkingen gemaakt dat het akkoord bepaalt dat Curaçao de komende 30 jaar geld op de begroting moet reserveren om te zorgen dat ENIA elk jaar weer geld krijgt, zodat het bedrijf niet instort. Dat is een nieuwe druk op de begroting van Curaçao, maar tegelijkertijd is het CFT blij dat er een akkoord gevonden is, want het onder meer betekent dat alle mensen die een pensioen bij ENIA hebben afgesloten, daar ook van uit kunnen gaan dat ze die blijven houden. Amerikaanse toerist overleden. Treurig nieuws gisteren vanaf Klein Curaçao. Er was een Amerikaanse toerist met zijn familie vakantie aan het vieren. Hij ging zwemmen en raakte daarbij bewusteloos. Er is geprobeerd hem te reanimeren en er was ook een helikopter van de kustwacht. Die ging naar Klein Curaçao en heeft hem naar Curaçao gehaald. En daar bleek dat er niks meer gedaan kon worden. Dat de man is overleden, helaas. Man opgepakt voor misbruik en mishandeling. Een heel vervelend verhaal dat de politie gisteren naar buiten heeft gebracht, maar al zondagavond speelde. Aan het eind van de middag heeft een man op de Caracas Bay een vrouw aangerand. En toen zij zich verzette, heeft hij haar mishandeld. Ze moest met de ambulance naar het ziekenhuis worden gebracht wegens verwondingen aan onder meer haar gezicht en haar armen. De man heeft zich later die avond gemeld bij de politiedienst in Rio Canario. Hij zit voorlopig vast en de zaak is in onderzoek. Kritiek op SDKK, dat komt voor de Raad voor de Rechtshandhaving. Die heeft een rapport geschreven over de SDKK-gevangenis en daarin staat dat de gevangenis op papier een goed dagprogramma voor gevangenen heeft, maar door gebrek aan personeel en geld wordt het niet volledig uitgevoerd. Dat geldt ook voor het onderwijsaanbod. Dat is er wel, maar vanwege geld en gebrek aan menskracht kan het niet helemaal worden uitgevoerd. Dat is jammer en de Raad benadrukt dat volgens internationale regelingen elke gevangene toegang moet hebben tot een volwaardig dagprogramma en mogelijkheden tot onderwijs. Daarvoor is nog werk aan de winkel dus. Wet luchtkwaliteit naar de Raad van Ministers. Dat is gisteren bekendgemaakt door de overheid dat de wet die regels stelt voor de luchtkwaliteit op Curaçao klaar is. Dus de wet is een concept om naar de Raad van Ministers te worden gestuurd en daarna naar het parlement om op die manier daadwerkelijk een wet te kunnen worden. Het is een belangrijke wet zowel voor de gezondheid van de bevolking als voor de ontwikkeling voor de industrie, zo stelt de overheid. Het helpt namelijk, het hebben van zo'n wet, het traject naar het openen van een raffinaderij, maar het helpt vooral de bescherming van de bevolking. Zo bevat de wet normen voor zwaveldioxide, fijne deeltjes in de lucht en metaaldeeltjes. 4 spelers tekenen voor de MLB en dat is mooi nieuws, want 4 jonge Curaçaose honkballers hebben een contract getekend. Iets waar ze maanden, misschien wel jaren naar uit hebben gekeken. 3 Curaçaose spelers hebben getekend voor de Cincinnati Reds. En tegelijkertijd,
dat moet in het volledige beeld wel worden gezegd, heeft Cincinnati Reds op dezelfde dag ook 5 jonge spelers uit de Dominicaanse Republiek en 7 uit Venezuela getekend. De spelers uit Curaçao zullen samen met hen nu dadelijk bij elkaar komen voor een grote voorbereiding. En dan zal gekeken worden wie goed genoeg is om daadwerkelijk naar de MLB door te gaan. Maar voor de spelers zelf is dit een enorme opsteker. Er is ook nog 1 speler, die heeft voor de Texas Rangers getekend. Die was gescout hier op Curaçao. Dus voor alle 4 jonge sporters gefeliciteerd en hopelijk maken zij hun dromen waar. Even een break en dan zijn we zo terug met meer nieuws. Bom menina Heavy Max Concrete. De nos flete, nos tem pump truck, incluyendo botón mixer, mejor conocido como PUMI. Es único na Curaçao. Por el año 2016, nós tínhamos a planta de bloque mais grande de Curaçao, Hess 1500. Com a planta aqui, nós podemos produzir todo tipo de bloque e clenco na diferente cor e forma. De Fundación Gente y Medio Ambiente, HIMA, onder leiding van Yvonne Wolthuis-Olf, die heeft jarenlang gestreden om ervoor te zorgen dat iedereen op Curaçao toegang heeft tot schoon drinkwater. Daar kwam uiteindelijk een rechtszaak van en de rechter heeft gisteren bepaald dat de eisen die HIMA heeft gesteld worden afgewezen. Dat betekent het volgende. Volgens de HIMA zou de overheid onrechtmatig hebben gehandeld door niet voldoende te doen om te zorgen dat alle mensen op Curaçao toegang hebben tot schoon drinkwater. Nou, de rechter zegt dat kan niet bewezen worden. De overheid doet veel en tracht het probleem via diverse wegen aan te pakken. Tot teleurstelling van HIMA natuurlijk, maar het moet wel worden gezegd dat sinds de strijd begonnen is, enkele jaren geleden, er wel steeds meer maatregelen zijn genomen door het ministerie van SOAB en ook Aqualectra. Volgens Fundación HIMA wellicht niet voldoende, maar volgens de rechter is de overheid wel degelijk met het probleem bezig. Dan gaan we naar Bonaire, Saba en Statia, de BES-eilanden, want er komen meer betaalbare woningen voor Caribisch netwerk. Er zijn in de afgelopen jaar flinke stappen gezet in het realiseren van meer betaalbare woningen en het goedkoper maken van wonen op Bonaire, Sint-Eustatius en Saba. Wie zegt dat? Dat blijkt uit de eerste voortgangsrapportage dat staatssecretaris Alexandra van Huffelen naar de Tweede Kamer heeft gestuurd. Per eiland wordt er aangegeven wat er is gebeurd in de afgelopen periode. En daarbij gaat het bij Bonaire onder meer over een woondeal voor meer dan 2000 betaalbare woningen. Dus er wordt hard aan gewerkt dat ook iedereen op Bonaire betaalbaar en goed kan wonen. En dan gaan we naar Donald Trump, want hij is terug. Wie had het ooit gedacht? De voormalige president van Amerika is weer terug, want het leek eventjes dat zijn partij van hem af wilde, nadat hij in 2020 een poging had gedaan de macht te behouden na de verloren verkiezingen. Weet u nog, de bestorming in Washington. Maar nu lijken de Republikeinse kiezers hem weer te omarmen. In Iowa konden ze gisteren aangeven wie ze op het stembiljet willen zien bij de presidentsverkiezingen in november. En daarbij won Trump met overmacht. De uitslag maakt meteen duidelijk hoezeer Trump grote delen van de Republikeinse partij in zijn greep heeft. Tenminste, je kunt ook zeggen hoe populair die nog is bij de Republikeinse partij. De komende maanden zal er gekeken worden, ook in andere staten. En wordt gekeken of Trump zich weer kandidaat kan stellen namens de Republikeinse partij. En duidelijk lijkt dat hij ook weer heel veel aanhang heeft, nog steeds. En dan gaan we even naar Nederland, want als u de foto ziet van sneeuw op Schiphol, dan zijn dat bijzondere taferelen. Het sneeuwt in Nederland en dat heeft onder meer gevolgen voor dat honderden vluchten zijn uitgesteld of helemaal zijn gecanceld. Het is slecht weer in Nederland of
Voor veel mensen prachtig weer, want heel veel mensen dromen toch altijd van een witte winter. En het ziet er heel wit uit in Nederland. Dan weet u dat als u mensen verwacht uit Nederland met het vliegtuig of als u zelf moet vliegen. Er kan vertraging ontstaan door het winterse weer. Dit was Extra Journaal. Ik wens u een hele prettige dag. Tot morgen, het allerbeste. Tot ziens. Dag.